Op 10 gemeten was elke dag eender. Eigenlijk gebeurde er nooit wat. Er is niets, je ziet niets, kale akkers, saai landschap. Het is een eiland van grote leegte. Het is iets van niets. Maar toch heeft het iets. Met 6 man op de riemen en trekken wat je trekken kon. Voornamelijk als de eb in het water was en de wind uit het oosten kwam. Dan stond er een vliegende storm en daar moest men tegen optrekken. Soms zaten er wel 10 mensen in zo'n roeiboot, waarvan 6 op de riemen. En zo kwamen die mensen door weer en wind over. Als je weet hoe het vroeger in het vuile gat een keer kon gaan. Het gebeurde wel eens dat je de boot tussen de golven amper uit zag komen. Was het er gezellig. Als je toen op het eiland kwam, werd je vaak opgewacht door de boerenzoons en hun deernen. Met drankfles en harmonica werd er urenlang geheim gemaakt. Voor degene die 's ochtends beurt had om te melken, hing altijd de sleutel. Was toen wellicht het enige stukje Nederland waar geen woningnood heerste. Sterker nog, er stonden mooie huisjes leeg, omdat de bewoners naar de overkant waren vertrokken. Daardoor maakte 10 gemeten een uitgestorven indruk. Vader kwam binnen, keek ze eens diep in de ogen, kneep ze in de knie. Hij zei wat over slechte urinewegen en dat was het. Dusko stierf een stille dood.
Toen haakte de een naar de ander af. En dus zijn ook de feestavonden met toneelvoorstellingen verdwenen.